En dan verrassend nieuws uit de wereld van de architectuur, want Holistic Architecture heeft vandaag de boeken neergelegd bij de rechtbank in Hasselt. Holistic is het Limburgse architectenbureau van de flamboyante en eigenzinnige Jules van Leysen. Holistic Architecture 55, de naam van het architectenbureau verraadt het al. Holistic was geen gewoon bureau en heeft in de 25 jaren dat Jules van Leysen ermee bezig was mee het uitzicht van Limburg vormgegeven. En vaak waren zijn creaties niet onomstreden. De scheve building op de Kinepolis-site in Hasselt bijvoorbeeld is een ontwerp van Jules van Leysen. Een ander bouwwerk, ontsproten uit zijn rijke fantasie, is het NAC in Houthalen-Helchteren, het futuristische gemeentehuis dat voor- maar ook tegenstanders had. Van Leysen zelf is ook geen onbesproken figuur, al was het maar omwille van zijn privébeslommeringen en zijn breed in de media uitgesmeerde relatie met ex-Miss België Brigitta Callas. Reden voor de faling ziet Van Leysen in het net niet binnenhalen van enkele grote projecten de afgelopen jaren. Jules van Leysen zegt zelf de rust gaan op te zoeken en eindigt zijn persbericht met een slotbeschouwing. Indien architectuur niet bijdraagt tot het geluk van mensen, tot wat dient het dan?